Ik heb hier worst, braadworst, fijn. Ik heb hier lasagne, ik heb hier pizza, ik heb dat. Een hele goede middag allemaal. Welkom bij deze gloednieuwe vlog. Wij zijn Karen en Roderick. Roderick en Karen, ja, dat zijn wij. Het is vandaag maandag 17 januari 2022. Het is nu klokslag 4 uur. Dus wij wensen jullie heel veel kijkplezier bij deze gloednieuwe vlog. It's been a while. It's been a while. But I'm coming out of my shell. And I never thought I would fall in love with someone just like you. And nobody here now, I hear you calling out. I hear you calling out for love. And nobody here now, but I hear you calling out. I hear you calling out for love. And I hear you calling out.
It's been a while, it's been a while, but I'm coming out of my shell. And I never thought I would fall in love with someone just like you. And nobody here, I hear you calling out. Zo, we staan nu dus even in de schuur, want ik moet even weten wat ik wil gaan eten. Ja, dat is ook een handige. Even een lampje aan doen. Kijk, hier. 3, 2, 1. En hij is aan. Tak, tak, tak. Ja, tak, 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 tak. Helemaal goud. Dit is weer leuk van Ro, dat hij dat hier leert. Nou, dat is handig. Kijk. Ik moet weer mijn, dingen even hier even op gaan ruimen. Kijk, hartstikke mooi. Doe ik het even daar. Ik mag het niet stillen eigenlijk, jongens. Maar dan moet ik weer even mijn sleutels hebben. Want ik heb mijn... vriesslot. En Roodje had al wat eruit gehaald, maar ik nog niet. Eerst even kijken wat ik wil gaan eten. De hypotheker. Ik heb hier heel veel. Ik laat het jullie even zien. Ik heb hier worst, braadworst, fijn. Ik heb hier lasagne, ik heb hier pizza, ik heb dat, ik heb ijs, ik heb zalmkoppen voor de honden. Alleen die weten waarschijnlijk niet wat ze ermee moeten. Lady wel. Dan heb ik hier nog heel veel vis, ook lekker trouwens eigenlijk. Dit is een zalmschotel. Kijk, morgen wel eten eigenlijk, morgen. Want dan is Ro ook aan het werk. Ik moet toch wel wat eten zelf. Heel veel ijsjes, lekker. We hebben allemaal nog meer maagjes voor de hondjes. Ja, we hebben hier heel veel. Ik heb heel veel, zal ik het zo zeggen. Dan heb ik hier nog zwaard, procureur. Ja. Ja, dat zeg ik jongens, ik heb hier te veel soms. Ik ga sowieso deze meenemen. Ik ga deze meenemen sowieso. Mee naar boven, vind ik leuk. En ik neem een cornetto mee. Misschien wil Ro ook wel, ik weet het niet. Ik neem een tasje mee zometeen even mee naar boven. Hartstikke fijn. Neem ik mee. En ik denk dat ik... Ja, ik ga even een tasje pakken gelijk, jongens. Echt, nou, ik neem even een tasje mee. Even kijken of ik een tasje kan pakken. Vanaf. Ja, kijk. Ik kan dan gewoon een tasje pakken. Ja, joh. Is dat die vieze? Nee, hè? Nee. Dit is de schone, zeg maar. Dit is schoon. Nou, doe ik het even zo. Als ik er fijn. Kijk. Nou, val ik dat wel even in de tas. Dit. Dat doe ik eventjes. Boodschappen doen in je eigen... In je eigen schuur, zeg maar. Boodschappen doen. Ja. Zo. Dat erin. Nou, dan kan dit er weer even dicht, zeg maar. Dat is handig. Doe die weer daar. Die weer daar. Hartstikke fijn. Zo, top. Dan wil ik nog wat hebben vanaf daar. Ja. En weer even mijn vriezer op slot. Of hier nog heel veel wordt gestolen. Maar oké.
Oké. Die moet ik ook nog even mee hebben. Yes, die is op. Moet deze mee hebben, die is ook op. Ja, en voor nu wil ik even... Oh, valt wat. Die is ook lekker, deze. Die is lekker. En dan heb ik ook nog... Oh, ja, dacht ik hoor. Ik weet het niet waar het precies zit is. Maar oké. Maar dat maakt niet uit. Ik heb nu wel even... Maar ik wou eigenlijk... Nasi, maar ik heb ook nog... Ik dacht dan dat ik nog bami ergens zat, maar... Blijkbaar dus niet. Nou ja, ik ga even kijken wat we nog hebben. Zo, nou, ik heb dus deze van beneden afgehaald. Ook erg handig. Ik heb boter weer gehaald. Alles handig, want voor roo zit ook nog wat... nou ja, niet voor roo, maar afwasmiddel is bijna op. Ook ideaal. Deze is weer voor de gang. Helemaal makkelijk. Kijk, deze, dat zei ik al, die is op bijna. Want... Kijk, deze, daar zit nog een heel klein beetje in. Nou, deze is weer vol. Dus dat is wel lekker. Waarom deze hier staat, weet ik niet. Die mag weg. Nas mag wel die even nakijken. Dan heb ik hier kippenbraadworst naar boven gehaald. Helemaal top. Ik heb hier vis, dillensaus. Lekker, had ik net al een beetje laten zien. Deze even naar boven gehaald. Deze moet ik eventjes een foto maken voor iemand anders. Ik heb hier aan de overkant. Helemaal top. Ik heb wat voor deze voor de hondjes mee naar boven gehaald. Dan heb ik hier bak en braad naar beneden, naar boven gehaald. Zal ik weer morgen. Dan heb ik hier nog braadworst. Deze ook erg lekker naar boven gehaald. Dan heb ik deze mee naar boven gehaald voor morgen. Want morgen is Ro aan het werk. En eten we niet samen. No. Heb ik deze naar boven gehaald. Voor morgen heb ik lekker nasi met lekkere vis. Lekker. Rare combinatie misschien. Maar oké, maakt niet uit. Ik heb lekker een aardappelcremesoep. Lekker. En dan nog lekkere mais. Dat kan ik. Dus vanavond ga ik deze eten met de macaroni. En deze met mais extra. Want hier zit al mais in. Dus dat is wel ideaal, zeg maar. En dan mag ik niet vergeten. Alle diertjes krijgen wat lekkers vandaag. Kijk. Helemaal tof. Dus dat heb ik ook hier staan namelijk. En dan ook voor Ro, als hij eventueel zin zou hebben. Ja, ik wel, sowieso. Ook al is het lekker winter. Lekker cornetto! Yay! En dan mag deze weer aan de deur. Hey, hoe toevallig. Kom. Ja, doe maar. Pak maar. Pak maar. Dames, wie wil er wat lekkers dan? Kom, kom. Kijken. Lady. Jij ook zitten. Bolletje hier. Het klopt, jouw verhoudingen kloppen niet. Heel klein kopje en in één keer is dit dik. Klopt niet. Wil je of niet, schat? Nee, wil je niet? Alsjeblieft, schat. Dan krijg jij soms dan wat anders, oké? Wil je echt niet? Je pakt het nou wel. Ja? Nee? Oké. Dan ga ik wat anders ook voor jullie maken. Ja. Dan ga ik wat anders maken voor jullie. Dat even daartoe. Mijn ijsje komt zo meteen. Ja, mijn ijsje komt zo meteen. Kijk, hartstikke fijn. Alle drie kleine bakjes. Heb ik er nog twee gezet. Dankjewel, hè, Action. Ja, waar heb ik mijn... Ja, whiskas. Kijk, deze gebruik ik altijd. Ideaal namelijk. Zo, ga ik even openmaken. Oeh, lekker. 1, 2, 3, 6, 18. Hé. Hey. Lekker. Oeh, dit is zo lekker. En dat op een maandag, dames. Maar lady, en dan ken jij mij nog niet hoor, schatje. Ja, dan moet ik even weten of wat en wat papa zo meteen zelf wil eten. Want dan gaat mama zo meteen maken. Nou, niet dit. Nee, joh, dat snap ik. Oh.
Zo. Lekker volle bak, zeg maar. Dat is één bak. Zo. Zo, zeg ik. Blijf. Ja, goed zo. Blijf. Nee, dat zeg ik niet. Moet blijven voor mij. Kijk, nu wel. Zo. Jee, hola, die, hola, die. Kijk eens aan, dames. Dan word jij zeker nog en nog breder, hè, Bjoerd? Vast wel. Zo. En dan de laatste bakkie. Ja, gaan we ook even weer doen. Zo. Hey Google, achter PC-kamer, lamp aan. Ik heb het niet begrepen. Hey Google, PC-lamp achteraan. Dan niet, dom ding. Doe ik het zo zelf wel even, ja. Zo. Zo, ja. Ja. Zo, en dit ga ik zo meteen even verdelen. Daar naartoe, zitten. Zitten. Blijf. Ik ben waars, niet jullie. Blijf. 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 Deze donker is namelijk van Lady. Blijf. Ja. Bij Lofly moet altijd alles heel snel op, want ze krijgt niet genoeg. Daarna is Lady en daarna is Beauty, want je ziet echt dat Lofly sneller is met eten. Het is schok, schok, schok. Dus binnenkort krijg jij gewoon weer een anti-schokpak, jij, jonge dame. Hey, hallo, schat. Kijk hier. Mevrouw schok, schok, schok. Dus die krijgt binnenkort weer een schokpak. Die eet altijd wel op de gemak. En die eet helemaal op de gemak. Hier, moest je kijken hoe snel bij haar een bak leeg is. Doe maar, Beert. Het is van jou. Jij krijgt binnenkort weer een schokkiebak, Dami. Nee, is niet voor jou. Nee, is niet voor jou. Nee. Die is ook leeg. Dat is Lady. Die mag dat wel. Is van jou, meisje. Is oké. Okay. Is van jou. Lady, nee. Lady.
Lady, nee. Je weet je plaats. Zij doet het ook lekker rustig aan ook. Hè? Mm-hmm. Morgen weer zo'n bakkie? Wat? Grappig. Hoezo? Waarom is het grappig? Maar weer een bakkie. Ja. Dames. Zeker niet. Move. Jij ook. Niet bij je zus, Hannese. Kom. Ja, move. Zo rustig kunnen jullie ook eten, hoor. Ja, je maakt er even iets meer een puinbakkie van, maar dat maakt me niet uit. Nou, ze heeft de bak wel leeg. Mm-hmm. In 5 minuten. Iets meer als 5 minuten, maar ze heeft hem wel leeg. Mm-hmm. En hun 2 minuten 15 of zo. Mm-hmm. Dus de helft ervan, maar dat maakt niet uit. Nou, als je leeg hebt. Laat je zus even kijken. Nou lopen ze erbij weg. Nou mag je controleren. Dat vind ik niet erg. Dan heb je wel helemaal haar. Zit je vol bij wie? Dan heb je wel helemaal haar. Het is netjes. Waarom is je staat helemaal naar beneden? Is helemaal nergens voor nodig, schat. Hai. Was het lekker, schat? Ja, mama ouwe. Ja, dat weet jij. Oh ja, even allemaal even controleren. Goed zo, lady. Die is leeg. En die gaat drinken. Niet? Even helemaal, even foeven nadoen. Even helemaal, eventjes helemaal af. Zit er nog wat aan? Nee, andere bak leed. Moet je die andere bak kijken. Dat doet Lovely ook al. Helemaal die staat naar beneden. Nergens nodig. Goed zo, meiden. Kijk, en Lady in die gaat die ook nog even napluizen. Moedertje, hè? Leed, zou je dat leuk vinden? Om nog één erbij te hebben. Een Akita. Doen we er gewoon en gewoon weer op mama naam. Hè? Hè? Ja, dat is handig toch? Gewoon op mama naam knallen. Zo. Dat waren de hondjes die wat lekkers kregen. En nou ga ik wat Google wat vragen. Hey Google, PC-lamp op 50%. Dank je. Twee lampen? Nee. Net te lezen. Nee, één. Ja, nee, even. Schat, even. Schat, even. Hey, Google. Laat maar even doen. Ja, Google, ik weet het. Dames, ga eens af. Rust. Hey, Google, lamp PC uit. Ik moet soms nog even nadenken. Welke het is en hoe ik het heb genoemd. Maar ja, hij is nu uit. Lekker makkelijk. Hoef ik niks meer te doen. Kijk maar, als ik dus nu zeg. Hey Google, PC-lamp aan. Dan gaat hij aan. Twee lampen aan. Terwijl die aan is. Daarom dat ik soms moet luisteren. Maar omdat hun aan het lopen zijn, dan hoor ik het niet meer.
Ja, maar het verschil tussen per se lamp en lamp per se. Ja, maar die heet LED-strip per PC. Ja, maar zit in de groep. Ja, dat weet ik wel, dat weet ik wel. Hey Google, lamp PC uit. Dus, en nu zegt hij van, ik doe allebei aan. En nu is goed, ja, ik doe uit. Ja. Dus, weet niet. Dus ja, ik ga met, wil jij dan die bakjes even meenemen naar de kitchen? En even kijken wie er gebeld. Gebeld? Wie? Naar jou? Ja, waar? Mobiel? Ja. Oh, spannend. Oh, oh. Huh? Heb jij een minnares of zo? Ja. Oh, ja, zegt hij ook nog. Ja, zegt hij nog. Oh, schat, heb jij een minnares? Oh. Wie is die minnares dan? Ken ik die? Nee. Niet? Tell me. Wie is het? Ik ken hem niet. Ik ken hem niet? Nee. Kijk. Ik ook niet. Nou, vertel aan wie is het? Ik ben benieuwd. Nu ben ik al heel erg benieuwd. Wil je dan eerst even... Wauw, je loopt wel heel snel weg. Mijn eentje. Opruimelen. Ja, wil je dan eerst even deze... Nee, ik heb al gehad, dank je. Nee, voor mij even openen. Je moet even zelf op. Nee, lekker. Voor mij openen. Als je nou even deze vasthoudt, even zo naar mij toe blijft filmen. Kijk, even je vinger aan de kant. Juist, dank je. Kijk, wat Rodus doet, dat doet hij dus daar. En ik doe hem hier altijd. En vanaf het puntje en dan pas openen. Want de mijn is alweer helemaal zacht, dus ik doe hem nog even in de vriezer. Kijk, oplet. Doe hem nog even in de vriezer. Kijk, opletten. Schat. Even wel even laten zien wat ik doe. Een beetje naar beneden kantelen. Juist, kijk. Dan doe ik hem nog even in de vriezer. Want mijn ijsje is weer namelijk heel erg... Namelijk heel erg ontdooid. Dus die gaat nog even in de vriezer in. Voor straks. Hoe zei jij dat? Hm? Hoe zei jij dat? Wat zei? Over de tv, over postcode loterij. Ja, dit maakt daarmee. Oplichtingsloterij of zo? Zoiets, ja. Waarom? Vertel. Wordt opgelicht. Waarom? Nou, dat is ook een vriendenloterij. Weet ik wat er dan voor loterijen zijn. En de helft van alle inleg die gaat al weg. Ja. Dan blijft nog een deel kosten over. Die gaat er ook nog van wat er over blijft af. En de rest is prijzengeld. Oh, is dat zo? Dus heb je een kwart van je inleg kan je maar terugkrijgen. Dus okay. Dat is een beetje de richtlijn, zeg maar. Okay. Minder dan de helft, laat ik het zo zeggen. Oké. Wat is een lovely? Met je mooie achterstukje en van je kop. Is leuk. Hè, lof? Lovely, ben je lief? Was het lekker in dat vlees vanavond? Vast wel een leed. Lovely. Waar is Beauty? Sta je daar? Slurp waarschijnlijk. Alleed. Die ligt hier lekker bij. Mot dat. Zeg maar, ik krijg aandacht even de baas. Ik krijg aandacht. Krijg ik nooit even vrouwtje, echt wel. Hello, krijg je altijd hè? Bijna altijd hè? Hello. Lovely. En wil je nog een vrouwelijke en kameraadje hebben? Nee, nou zeg. Hey, lovely. Lovely. Hey, lief, cookie. Oh ja, en dan kun je me wel aankijken. En dan wel. Oh, dag, dan niet. Heb jij nog wat leuks te vertellen? Nee. Een mop of zo? Nee. En waar ergert het bestek altijd aan? Een opschriftlepel. Oké, goed zo. Zo, ja.
ik zit even op bed en ik ga alvast een beetje liggen. Maar ik ga zometeen ook nog even, denk ik, Gio kijken. Even kijken wat hij het allemaal heeft gedaan gisteren in zijn vlog. En ik heb behoorlijk veel pijn, kan ik vertellen. Het is niet fijn. Dus ik ga dat eerst even kijken en dan zien jullie mij zometeen nog. Dus ik ga eerst even Gio kijken, ongeveer 20 minuten. En dan, daarna ga ik lekker de vlog zometeen afsluiten. Ja. Dus, ja, en dan ga ik ook Lady hier zometeen bij me halen. Maar ik ga eerst eventjes Gio kijken. En dan ga ik Lady roepen. En dan kan ze lekker bij me slapen. Dat lijkt me ook een goed idee. Ja. Zo, nou, ik heb Gio gekeken. Dus dat betekent dat ik deze vlog lekker ga afsluiten. Vond je deze vlog nou leuk? Ik zou zeggen, doe het duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. Doe het belletje aan. En laat gelijk even een leuke reactie achter. En dan zeg ik zoals altijd, dankjewel voor het kijken en graag tot morgen bij een gloednieuwe video.